Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee desko to kwalite de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, aan door voor de keer. Je moet ook zo voor jou, mijn vriend. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, Sameshi Jaina Kondre. Na zo kerkie man. Luko kulturu TV traga. Milobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bun traga omdat me si safe sa. Maar me demante ko een voorbeeld na uno mo te uno na man pan het jaar. Kulturu TV. Kulturu TV met een nieuwe aflevering. Nieuw item in de stad hier. En u weet wanneer we soms op pad gaan, dan ontmoeten we mensen. En soms heb je een gesprek en je denkt, tak boy, maar de man is jongen. De man is op heel veel in de man bagage. Heel veel in de man tas. De man visie, de man kijkt op zaken. En zo heb ik een heer hier ontmoet. Ik noem hem Douglas. Als hij zich wilt voorstellen, zal hij dat doen. En we hadden net een babbeltje over wat gebeurt er in Suriname. Er gebeuren dingen die we niet gewend waren. Je staat 's morgens op, sma et dede, je staat 's morgens op, mang et plunder. En hij heeft als mening dat jere nou wansan no ina kondre. En a kondre srefi, abipchi aandacht van hoe niet de leiders, maar a kondre srefi. In het kader hiervan hebben we een gesprek met Douglas. En Douglas zal ons meer vertellen wat hij bedoelt met a kondre abba aandacht nodig. Kulturu TV, Douglas, welkom in ons gesprek. Net ube op wan voorgesprek pe Yusref geven aan tak boy, wan sanobu ina kondre. Sanobu ina kondre. Boy, if me want take to kreef me ati to mi man, mina real su, ja me ati ekri, maar alle listem draai kom baka ja, dan met je zo achteruitgang. En lang me want chara san disco ina eter tak mi man, de bigi man san de chara roko kontok. Next de man ook maar doe je kondre. Reden waarom? Grom masrefi. Ik kreeg wat er een malong. Je volgt toch? Dus samen actie. De man zegt, Yuso bijvoorbeeld, naar een moro collega van u, Uspan anu komen kandra. Zoet een lijn op kong. Leg voor we terigo met oru jari toch? Tel op kong, allemaal de inspanning, de inline. Tak. One day, nanga ito want to bigi geestelijke leider ook bigi ja gromma. Bigi ja gromma mek sarana reis op kong. Want controle extra nooit nog mag de defti de zo. Isabi toch? Als aan me voorstel na, hoe schrijf je ovika gromma kon want de man is na zo week de mate denki. Isabi toch? In de forum voor we begin sumama op een krabasi, sumama op een komtje, een kring komtje, dat we tera dego miti, taf telecom. Troe wat raja groma actie pardon sa de bigi man dis do na nga umchiwan sa esuka so utu want wis fire shit op o men ma ekrete de opo o men ting abif du low sani tak ya abif hori trama de trama de radeloos maar de man dis abasrototo maar de man se srotat tro asrotof bocho brugge gwena se prep de man opa kondre ja ai dus mi uit na terwijl wat er met z'n allen ja, actie pardon ja grom massa de bigi man die doen, want om je pa ja tol kitchi man. Oké, en als ik zo naar u luister, dan bent u Nederlander? Ik heb een Nederlands paspoort genationaliseerd, maar mina srana man. Jami kumba teveri en jametaki. U hebt het al aangegeven dat TU Draai Kombaka, dat is achteruitgang. Hè? We gaan niet praten over welke politieke partij of welke regering. Want regering blijft regering, toch? Maar waar denk je dat het mis is gegaan met Suriname? Ik ben moment tegen van mij is ja maar. Nou een soort attitude zijn de gedachten man abi. Sabi toch? Te de man de dape, dan een lo mooi moortoe na een lo mooi belofte, maar te de man dorok ba idem. We kan allemaal naar het schrijf kan. Isabi toch na schrijf je man. Isabi toch de goede niet nagesproken, maar no. Je zoeken, maar alla fasi next ne kom. Omdat we je bide, want je bide pe una man kom. Isabi toch.
En de koffie ko ik carving. Maar man, dit zijn nog maar verstaan man. Ja, zo'n man toch, de man leest zo'n boskopu. Tef tan kon gooien, je wan motiveer kon de mij baard. Hey jongen, na today, ba mi je zegt het me jongen. Terwijl een man maar leest zo'n boskopu, tak wan sane happen. Boom of kwaad dat de man no sabi. Isabi toch? Ama je zegt het man, want wan boskopu kon lomita man. Maar man no sabi leest zo'n boskopu. En zo boom voor man de ja tak we nak panya, maar a boskopu, de man dat pen man leest man. Isabi toch? Dus dat nee. En te tak about aboskopu hè, dan is je tak eigenlijk we gaan naar tong op chinso, maar tak wan kunu de tapakondre. Isabi, pe you denk akunu dis onsta, you denk tak na sinds 1975 de sinds ook onafhankelijk of na a regering me kakong of na trasma edusani na nga akondre, want de sandat je hier ook toetak de man taya akondre na nga malosot sani. Isap sana sani talks van mijn jama. Al weet man, voedu uno op naar een bepaalde model. En uno panyo u verstaan moro of goso de wet man tak umor of aramoro uno. Dan we libi in een soort opvoeding. Isabi toch, mij na mi want je tak ko zijn bruin van buiten, maar van binnen denk we bijna net zo blank. Ano mag. Ja in kondre kong. Aksa Guyanese man. Sayo maar bar Guyanese. Ja Guyanese. Aktie strana man jan, maar ik ben Hindustan of ik ben DC. Was strana man. Ako vond thuis pangori. Ako vond nog maar dingen. En dat heb saya. Allemaal op de hokjes sani en dat ben ik allemaal. Zolang ik onotro wantranga volkutro, de man zo tamblu doen. En lek fa ita kendra pe solanga u bondru kona wang, want je si sinds mi geboren, mi de ina 30 gwalok to say, sinds mi geboren da me si wan etnisch beleid e voor solisi. Er wordt ook etnisch gestemd. Je ziet het bij de politieke partijen en bepaalde vragen zich af, kan de umbosa san ko yung bromchidari, bepaalde partijen no beginnen nga san dat ite, isabi we gaan geen namen noemen, maar andere politieke partijen hadden het al die bromchidari, maar het heeft ook niet gewerkt. Met name, we gaan gewoon de naam noemen, NDP, sabi de man dat bede, alle de bevolkingsgroepen, maar het heeft ook niet gewerkt. Isabi toch dat pe you denk een probleem kan de moro. Lukuno, asandis, mi 63 mi dekba, maar mina vanaf 10 boy, mi maindo staan en mi paningere toch. Maar vanaf 10 boy, mi emeka sandis ikba. A hokjes sani, a resist sani, 10 boy tenda mina kafri. Isabi toch, mi groko mindri yang panisi buurti. Dan you ne tel mi man. Madam me grokong, madam ken sitak asane verwateren. Maar isi in de jaren 90 kom begin kom in de jaren 2000. Mine takif trakondre, me libin tukondre, su nang tata. En tata de man sek mi man, maar de man kan takta man bigi mo vo. Maar me vet op die mirai. Maar jati ikon de laatste tijden, sambe de in de jongere ikon toch over broederen toch, de man is na campagne. Want messi won opstand toch, you ne wan trak gratuiri man ikon tapa strati. Lek so doen roep kleur man dat tere de man otaki de man tak aina so abagat su komt op straat hier voor soorten man tak wan san ne pasa wan yaknikers o ano man san tak te aspung nga nyande dang tramai kau junu fini potin mo fodom soar no mo no uns refe kau ka bonyo kawatrangan nyang kompotin mo ja ito is dat yesi en anengre na altijd tan fight. De man knik. Doe ik knik ja vertellen mee zogenaamd tussendoor. Je zou dat het doen rubari dan. De man komt. Ja, dat hebben we ook gezien. En vind je dat er voldoende aandacht vanuit de geestelijke leiders is dat toch? Maar ook toe de Aladdin Dumang, de man sa edu den sanitak, de man etek asan dis like one main point toch? Want je kon aan een punt. En ik kan me deels, ik wil geen mening hebben, maar deels bepaalde massa de instak, ama saliti yung massa no buina kondre. Zij de mek asan dat neko op in de geestelijke leiders, de man naar de kampu tak, kusit zo'n structuur. Lukuno over de geestelijke leiders gesproken toch? Dan mi is luku temesi toch? Te een regering moet zitten bijvoorbeeld. Dan bijna alle DNA-leden zijn de drapen. De matja de eigen geestelijke leider komt. Voor mij zit man kan skaffen aan dat af. Dus er is al invloed. Ja toch? Want de mij kon aan de eigen man, maar momenta a segi na nga blessi de man pot contact de man. Moro de mij kon week. Mi man. Ja trouwens trape toch? Mo inere de man mo fe opo. Zo zo meepraters. In pot man trape san. Samus fedja volk san poti drape.
Isabi toch? Minus je desa nati. Isabi toch? Fos de man kon nga de geestelijke leider, de man de gewoon libis malik minanga yuso. Isabi toch? Ook bekan taka nga de man. Maar mensen de man doro dat de man kon nga de geestelijke leider. Agis na kartel formentori epsa drape. Ah, ja. Met contratal. Ja, met contratal. En dat tal dat minanga yuno man verstaan man wat uno de minir de man in den camera mi man. Isabi toch? Te de man de drape zijn ze één. Maar ta camera e draai, da yo si wam tin sani fu konkor mi na ngayu. Isabi to? Mi wan si leider san ko ina kondre ja, zijn knap tapa hoogste toren. Isabi to? E barja nee. Ik met die kleine mannen en dan jullie. Isabi to? Tramay bartang nang gado pot mi ja. Nang gado pot ja. Na den kleine man die spot drape fu fai ju uno. Nang gado pot ju dape. En denk je dat, want no de afas va structuur zit hè? Dat na furu maar etaki ook toe tak afas va structuur zit tegen stem. Je hebt een politieke partij en dat een politieke partij beslis suma de ma epoti. Een simpel voorbeeld. Furus mas stem gi yani Simons, maar ja mi Simons no dina diana. Furus mas stem gi Bouterse, maar Bouterse no diana. Maar ik mis stem voor potju drape. Tak fa je luku tegen de soort sandis aan. Omdat luku no, dat men lijkt familie uit om een bepaalde attitude de ja, dan kan snoer je me voor. Isabi toch? En if tak toen ze voor sani san fit in demonstratie mi man. Dadelijk je soroto no sotra san op sangai. Ja. Nadati. En u hebt het over die wasi. Of kom no kare wan wasi, itak akondre mus zeiken, kutake wan zeiken. Hoe zou het in jouw mening, toch, isabi toch? In jouw visie, hoe zou dat moeten geschieden? Na Tapaplein of overal? Dus we snap PUD. Tegenwoordig heeft de man moest op commentaar allemaal van Facebook. Dan vanaf Facebook, sumap interesse dat we op Tapaplein, maar we beginnen als startpunt de na plein. Isabi toch? Na leka pagara begin sutu amai begin aan pressie, maar begin bibam of zo na plein. Isabi toch? Dan alle geestelijke leiders aan de na wan kring ati, isabi toch? Kring ati, dat de man dat pusdera san kong. Tap zo'n die tel af, allemaal troyo wan gras wan koba watra, en allemaal take mo volk voor iets van 4 taki, isabi toch? Als aan lego lang ook spokus na sa ati ma mi en si taki yung so ang fasi wan ka aksa groma pardon, want tum si bruya san epsaja. Takwis padamate set kong. Wan soort fasi wan kunu de ina rokota akondre ne raiso. Lumang kondre extra na yung. Mang kondre extra na mi mang. Diyan na eigenlijk na free, om be free na nga plane. Tap si allemaal abem plane free bij wijze van. Hoe diyan mi mang. En hoe kijken Nederlanders naar de situatie in Suriname? U bent Nederlander, woonachtig daar zo. Dus van ma eluke, u aptra familie toe, de ma eluke situatie echt, de ma eluke de stranasma. No, family in de zin van, konatak family tori toch, de kotak voor de wetman toch, de man zijn arki interesse toch. Dus na laf de mij lafu en de man a belief. Dus de soort de man de santi toch. Maar hij hoe kan dat? Jullie zijn gek. Het ligt niet aan die mensen. Dus de man heeft een brief dat doen ding. De man zegt hier akondre ja. Tak san da unu terwijl de man sap taku sorry ya rajay minuto. De man sap tak de man de udi wan tai tak no man lusu. Na leka strop de ni kitok sa strop biji. Da safri amai hari spama no amadin wan level batak akundu tranga sok fale takino malusu. Ino malusuk mo to ino ma akundu astrop mus koti mimang. En dat zo fasi. En recentelijk is de plundering de Sani Samsa. U denkt dat Imre echt bevoeren of u denkt dat het georganiseerd? Ja, no. Look no. Mino man shigo in de man model era. Man ate man de radeloos toch. Dan mag go teki sa de no abi. Want de man actie olanga. En op een gegeven ogenblik. De man serve go teki. If opzet bij de man. Dat men sabi. Boom furus de sani me keur af. Isabi toch? Tak yang loma san napanya de mana op de wenkiri moro de mana serve suka so tuleng. Isabi toch?
Maar, En de president is daarna gestart met een nationaal dialoog. Isabi pe amang ekar want geestelijke leiders, nang awalo sotus ma. Je denkt dat asan dat die kan worko, die den komende 2 jaar nog. tuurlijk kan we ook, maar om zien hoe ai voor zo'n bribi. Ja toch? Want om mensen tak ik ban om mensen mek ik ban maar unoshi nek zitten. Dat kan dit zijn hebsara. Mi hoop dat zijn op zou, want het gaat ten goede komen van jou en voor mij en voor ieder kleine man hier in Suriname. Maar tangen nou unoshi modellen te. En het is niet transparant. Sorman, sora, sernan volk. Soort dem chinfiu tak mi man luku ja ego hier ja su evrenga dape di sepsa date isabi top kon ko bondru makandra consenso maar unek mine sa sandati en tegendeel messi isabi top tak te kon een bepaalde hikes daar aan Eurocol dat je wordt je radeloos dan gaat een kat en nou rare sprongen maken isabi top dat er maar nou nek brokje wan futufi en wan katrabot of ruku te itron een slepende kat en dat nog mag. Dat nog mag. Oké, nou Douglas, tot slot, wat is je boodschap naar de gemeenschap toe, Isabi, naar alle den broeders voor ons in Suriname, voor zeta eenheid en ja, Lexa Yutaki, kan je. Iedereen komt met zijn of haar mening, Isabi, en daarvoor zijn wij er. En ik hoop dat ik de man teke over voor dat ik luku no, luka kon drip chin so yere. Isabi, toch zijn naar je boodschap? Wel, asan sa mo taki na tan focus, ko tan biggie. Koutan begi ook toe de leiders sa ekong, groen, geel, zwart, Hindustani, blak, maar het maakt niet uit. Als ze maar goede dingen doen voor Suriname, is dat toch? En alles sa je doet ook al leuk of ook al bon, is dat toch? Maar doe, met kwestie welvaart te komen. Met me sakadjato mi man, altijd en ook tot aan bijari, ik stap altijd met mijn rechterbeen, met sakadjato. Waarom? Respect je kodere toch? Maar waarom? Recht staat voor... Dat na mi firi. Is dat toch? Min ook kon nga kruk tufutu. Is dat toch? Kaya kom... Ja. En tak me takang ang grom matak mi doortje en me doortje na nga meer ati. Dus dat nee. Ja? U bent eigenlijk meestal de mitak laatste vraag, dat altijd een baksis idee. Je na echt gelovig, isabi echt gelovig, idee na culture serefi. Meer in Shaman zo lekker een biji blok hout op zee waar de golven gaan, daar ga ik mee. Ja. Dus mina internationaal. Is dat toch gelovig, mi sap tak wan tada sodro. Mina ala date mi wichi mi fir tak hi. Mi kan firi tak tempis mi stimpeng de. Dan me dan Shaman, is dat toch. En mi e begi altijd gitrawang sa begi jimi. Dus dat niet. 100% Douglas, en zo hebt u het gehoord van Douglas hier zo. Douglas aan go chinso in a culture. Douglas aan geef in visita keren. Nou, Suriname heeft een wasie nodig. Suriname of een biggie. Geestelijke leiders maakt niet uit. Japan, Hindustan, des manatapsi. Tak aba aandacht je akonderen. Want misschien is iets ook daar niet goed. Nou, lijkt je siki zo lisi je gaat datra. Maar tangalanga je ziet no dis ano datra sani dis nawan trasot sani. Alston sana jongens signing out vanuit hier Dr. Sofie Monstraat waar we een gesprek hadden met Douglas uit Nederland. Zot dorpo. Me Eindhoven met een tata. Maar van Eindhoven ja, maar is het wie heb je het meest daar? Is het gewoon een mix ook? Ja, van alles. Nou, ik ala trase maar ja damsko por foto desi dat moro bigi baka, maar pemide isabi top de mai karun buru. Maar ja, niya strana mang mano buru dape. Ja. 100%. Thank you, Mr. Douglas. Yes. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look up je nieuws. Kulturu Nyusu, paste va stratis respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, paste va stratis respuntu. Suriname zo'n hele land, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas
wawang. Tak wesre kama masranang. Beno wan soma, no abif kwari. No abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini. Isha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu as I guess that I go. Be koro sinanga lay take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi e si ya no wolo. Be te